Hallo, ik ben Arvid van Bibliotheek Arena en vandaag lees ik voor jullie voor uit De kleine kapitein van Paul Beagle. De kleine kapitein, de boot. De kleine kapitein woonde boven op het duin. Niet in een huis, niet in een hut, maar in een boot. De huilende storm die de golven hoog als torenflats had opgeblazen, had de boot zo uit de zee boven op de top gekwakt. En daar lag hij, muurvast. Wie er in gevaren had, wist niemand. Er was alleen een jongetje uit de kajuit tevoorschijn gekropen. Een klein jongetje, met een grote pet. Wie ben jij? Vroegen de mensen van de haven. De kapitein, antwoordde het jongetje. Zo, kleine kapitein, vroeg de grijze schipper van de haven. Waar kom je vandaan? Van mijn boot, antwoordde de kleine kapitein. En waar komt je boot vandaan? Maar de kleine kapitein haalde zijn schouders op en klom zijn kajuit weer in. Sindsdien woonde hij daar. Als de zon scheen, zat hij op het achterdek warm te bakken. Als de maan scheen, zat hij op het voordek en speelde op zijn trompetje. Beneden in de haven hoorde ze het. Je wordt er zo meewarig van, zeiden de mensen. Maar de grijze schipper vond het mooi. Niemand wist waar de grijze schipper vandaan kwam. Want als je het hem vroeg, antwoordde hij alleen maar van een schipbreuk. Op een dag klom hij naar boven, langs het steile zandpad. Wil je niet bij ons komen wonen? Vroeg hij. Het jongetje schudde zijn hoofd. Waarom niet? Ik wil op een boot blijven. Maar hij vaart toch niet meer? Ik ga hem maken, zei de kleine kapitein. En hoe wil je hem dan weer in zee krijgen? Vroeg de grijze schipper. Ik wacht, zei het jongetje. Ik wacht tot er weer een storm komt. En weer een golf, een omgekeerde, die mijn boot terugdraagt naar de zee. Zo, zei de grijze schipper. En hij trok eens aan zijn pijp. En waar vaar je dan naartoe? Vroeg hij. Naar het eiland Groot en Groei, antwoordde de kleine kapitein. En waar is dat en wat is er te zien? Vroeg de grijze schipper. Dat weet ik niet, fluisterde het jongetje. Maar als je daar komt en je slaapt er één nacht, dan word je de volgende dag wakker als een grote man. Zo, zei de grijze schipper. Weet je dat zeker? De kleine kapitein knikte. Hier duurt het zo lang, zei hij, voor je groot bent. Erg lang, knikte de schipper. Maar weet je wel dat het eiland van Groot en Groei ligt? Nee, zei de kleine kapitein. Ik ben het aan het zoeken, maar eerst ga ik mijn boot maken. De grijze schipper ging weer naar huis en het jongetje stapte de kajuit binnen om zijn wagentje te halen. Het was gemaakt van een oude kist met wielen eronder. Maar het ging een beetje scheef, omdat het ene wiel van een fiets en het andere van een draaiorgel was. Het piepte als het jongetje ermee liep. En wanneer hij naar de haven ging, door de straten van het stadje, zeiden de mensen, daar gaat de kleine kapitein. Ze hoefden niet te kijken, ze konden het horen. De kleine kapitein verzamelde alles wat hij op straat vond in zijn karretje. Een stukje kachelpijp, een touwtje, een pot, een ijzerdraad, een stoelpoot, een fietsketting, een lampenkap, een kromme spijker, een gaslang, een dotje wol, een kapotte spiegel, een centje, een kapotte spiegel en een plankje met twee schroeven erin en een stukje visnet. En toen hij op een dag ook nog een fluitketel en een oude badkuip vond, had hij genoeg bij elkaar om het een hele nieuwe machine te maken. Hij begon te hameren en te zagen en te kloppen en te schaven. En daarbij hield hij zijn tong uit zijn mond. Want de machine moest sterker zijn dan de storm. Maar in het stadje met de haven woonden ook kinderen. En toen die van de grijze schipper over het eiland hoorden, waar de kleine kapitein naartoe wilde, holden ze allemaal naar de duintop. Klommen op het hek van de boot en riepen, kleine kapitein, wij willen ook in één nacht groot en sterk worden. Mogen we mee? Best, zei de kleine kapitein. Help daar wel mijn bootje meemaken.
en Dimmy en Dikke Druif en Marginka en de anderen hielpen allemaal mee. Ze sjouwden de badkuip op het achterdek van de boot, want daar moest de machine komen te staan. En ze begonnen te timmeren en te zagen en te schroeven. Precies zoals de kapitein zei. De potkachel hier en de stoelpot daar, de fietsketting hieraan, de pijp daar langs en de badkuip zetten we zo op zijn kop, zodat er geen stoom zou kunnen ontsnappen. En tot slot kwam zelfs Bang Toontje en hij hielp ook mee met de pijp. Daar waren 6 emmers op elkaar. Dank jullie wel, zei de kleine kapitein. Wanneer varen we weg? Vroeg Dikke Druif. Als de hoge golf komt, antwoordde de kapitein. Maar eerst moeten we nog de schroef. Ze wilde er dadelijk aan beginnen. Maar toen klonk geroep uit de duinen. De mensen uit het stadje hadden hun kinderen gemist. Want die moesten naar school. Met grote passen kwamen ze aanzetten met steil het zandpad op. De meester liep voorop. Hij zwaaide met een boze stok. Hijgend beklommen de vaders en de moeders achter de meester aan het steile duinpad. Toen ze op de top kwamen, bij de boot van de kleine kapitein, begonnen ze te roepen. Hé, daar, Dimmy. Hé, daar, Marinka, hier komen jullie. Jullie moeten dadelijk naar school. En de meester sloeg met zijn boze stok tegen de boot. De kinderen kwamen over de reling hangen en riepen terug. Wij hoeven niet naar school. We gaan lekker naar het eiland Groot en Groei en daar leren we alles in 1 nacht. En dan zijn we ineens grote mensen. Zo'n onzin heb ik nog nooit gehoord, riep de meester streng. Wie heeft jullie dat verteld? De kleine kapitein, zeiden de kleine kinderen. Zo, zo, riep de meester. Hij werd zo rood als een kreeft. En waar ligt dat eiland eigenlijk? Dat weten we niet, riepen de kinderen. We gaan het zoeken. Dan zal ik je leren zoeken, schreeuwde de meester. Met 1 sprong was hij aan dek en joeg de kinderen met zijn stok de boot af. Ik zal je leren waar het eiland Grote en Groei ligt, riep hij. Naar school, hop! Het werd een droevige aftocht, maar Bang Toontje was er niet bij. Die had zich bevend verstopt op de boot. De kleine kapitein leunde over de reling en staarde de kinderen na. De kleine kapitein hoefde niet naar school. De meester en de vaders en de moeders hadden niks over hem te vertellen. Niemand had iets over de kleine kapitein te vertellen. Hij nam zijn koper trompet en ging het lied van de zee spelen. O zee, neem een bootje weer mee. Het ligt zo eenzaam hier op het droge. Stuur toch een golf, maar alsjeblieft een hoge. Na dit lied dacht de kleine kapitein ineens aan de schroef die hij nog moest maken. Een schroef van brons die sterker zou zijn dan de golven. Hij nam zijn karretje en zijn koperen trompet en liep naar het stadje beneden. Daar legde hij zijn pet op de grond, zette de trompet aan zijn mond en begon terug te spelen. De mensen kwamen kijken en ze bleven staan luisteren, want de kleine kapitein speelde zo dat het je door merg en been los naar je hart ging. Hij speelde geen hip en hij speelde geen beat. Hij speelde het lied van de eeuwige zee. Van de vrouwelijke meermin en de droevige meeuw. En tussen de liedjes in riep hij telkens een centje voor de speelman. Na een uur was zijn pet zo vol bronzen centjes. Hij kiepte hem leeg in zijn karretje, liep een paar straten verder en begon opnieuw. Net zo lang tot zijn kar vol centen was, met de kop erop. Hij liep er voorzichtig mee naar zijn boot. Na schooltijd kwamen de kinderen weer bij hem. De kleine kapitein zei, ga hout zoeken, want we moeten die berg smelten op een heet vuur. Waarom? Vroegen de kinderen. Om een schroef te maken, antwoordde de kleine kapitein. De jongens en de meisjes haalden hout van het strand en de kleine kapitein deed de centen in zijn ijzeren steelpan. Het vuur laaide hoog op en maakte de pan gloeiend als de zon. Dikke Druif en de anderen dansten eromheen, maar de kleine kapitein groef in het zand. Hij maakte de vorm van een schroef die sterker zou zijn dan de golven en klopte het zand vast met zijn vlakke hand. Hoera, riepen de kinderen, want de centen waren gesmolten en het roodgloeiende brons borrelde
Het klonk als... Toen nam de kleine kapitein 7 pannenlappen, greep de steelpan, tilde hem van het vuur en goot hem leeg in de vorm in het zand. Het spetterde en sparrelde en vonkte en de kinderen die weken achteruit. Maar Bang Toontje zat nog steeds in het ruim en gluurde door het luik. Toen kwam de grijze schipper. Hij spuwde op het brons om te horen of het siste. Nog zo heet als een strijkbout, zei hij. Maar na een uur was het afgekoeld. Ze groeven de bronzen schroef uit het zand. De 3 bladen schitterden in de zon. En de schipper klopte er tegen met zijn pijp. Het zingt als een meermin, zei hij. En samen hebben ze de schroef aan de boot geklonken. En de naam erop geschilderd. Nooit lek. Misschien brengen ze allemaal wel mee, zei de grijze schipper. Wie? Vroeg de kleine kapitein. Maar de grijze schipper gaf geen antwoord en liep terug naar de haven. Nu was het schip van de kleine kapitein klaar om weg te varen. Het was alleen wachten op de grote golf en de omgekeerde golf die het schip van de duintop zou optillen en terug naar de zee. Zul je ons roepen? Vroegen de kinderen. Ja, ja, zei de kleine kapitein. Maar daar kwamen de ouders weer aan en sleurden hun kinderen weer terug naar huis. Want ze mochten niet wegvaren met de kleine kapitein. Niet naar het eiland Groot en Groei. Want dat bestond niet, zeiden ze. De kleine kapitein leunde over de reling en staarde hen na. Toen begon het te waaien. Harder en harder, zo hard, dat de kleine kapitein het vuur onder de stoomketel aanstak. De wind loeide in de vlammen en de pijp van de 6 emmers rammelde. Midden in de nacht sprongen de golven als blaffende honden tegen de duintop. De hoge gaat komen, dacht de kleine kapitein. Hij ging op het achterdek staan en blies op zijn trompet om de kinderen te roepen. Maar de kinderen die sliepen in hun warme bedjes en droomden dat ze al op het eiland waren. Behalve Dikke Druif en Marinka. Die sprongen overeind en holden naar buiten. Hun nachthemdjes fladderden in de storm en het schuim spatte in hun gezicht. Ze liepen naar de duintop, met hun blote voeten door het natte zand. Wij komen, riepen ze, maar hun stemmen werden gesmoord door een oorverdoverend lawaai. Een rolgolf rees uit op de zee, zo hoog als een toren. En toen juist Dikke Druif en Marinka de reling vastgrepen, werd het bootje opgetild en meegedragen naar de woeste, wilde zee.